Marjan, stel dich eens voor het programma van TV Limburg waarin we het vastelovenstalent de gelegenheid geven om zich aan de rest van Limburg te presenteren. We beginnen vandaag in Brunsum, namelijk met het zangduo Hi en Do. Welkom. Hallo. Marjan en Sandra. Marjan, ik heb begrepen dat je eigenlijk al best wel veel ervaring hebt op de televisie, toch? Nou, het valt wel met. Zoveel nog niet. Nog niet? Eigenlijk niet, nee. Mijn niks meer. Ja? Ja, vroeger. Vroeger was ik bij de Tros en bij de Avro. Wat heb je allemaal gedaan? Ja, toen zong ik nog alleen. Heel veel ABBA-liedjes. Ja. En wie is dat toen ontstaan? Dat ze door mij in aanraking is gekomen? Ja, daar heb ik me toen voor opgegeven. Ja, op de zaterdagmiddag was dat. Maar nou toch terug naar het Limburgse lied eigenlijk. Ja. Want je ziet netjes inderdaad van ja. heen. Klopt. Wie is dat dan zo gekomen dat je dacht van, nou, we moeten samen gaan zingen? Nou, ongeveer een jaar geleden. Daar zijn we gestart met. En dan hebben we eerst gekeken of het daar bij elkaar klapte alles. Hè? En ja, het gaat goed allemaal. Dus. Nou ja, voor dich weten we dan dat ze inderdaad al vroeg is begonnen. Maar dich was ook volgens mij al op die muzikaal, toch? Ja, ik vond muziek altijd al leuk, maar ik heb niks ermee gedaan. Niks mee gedaan? Nee, onder de douche? Ja, onder de douche, zo gaat. Maar wel met de vastelovend iedere keer gewoon op Ja, paard? vastelovend ook metgelopen met de tocht en zo. En ook nummer opgenomen. En ja, alles een beetje. Ja, want wie viert je nou de vastelovend? ja, Is het een beetje combinatie optreden? Ja, we hebben toch wel best wel veel optredens door het hele land. Ja, door het ganse land. Met de carnavalsmuziek. Door het ganse land. Ja. Klopt. Ja, en heb je dan wel de tijd om het zelf ook een beetje te vieren? Ik weet het eigenlijk niet. Ja, dat weet ik ook niet. Dan moet ik eens kijken in mijn agenda. Een klein beetje. Of dat je hem dan nog een plaatsje vrij We hebt? moeten ook het maandags naar Roermond. Ja? Ook nog optreden. En het zaterdags hebben we een optreden. En zondag ook nog. Dus ja, we hebben genoeg te doen. Ja, en dan heb je voor ons ook een mooi nummer. Shake met de vastelovend. Ja. Wat gaat het over? Ja, gewoon iedereen is depri. Dat weten we allemaal nu, ja. Dus, met de crisis en zo. Ja. En daar hebben we zo gehad van, ja, daar hebben we even shaken met de vastelovend van gemaakt. Om even wat vrolijk, los te komen. vrolijk ervan te maken. Ja. Nou, we gaan er in elk geval een feestje van maken. Leuk dat je hier ziet. Ja, dus dames en heren, zit je ertoe zo klaar voor? Dan gaan we namelijk shaken met de vastelovend.
de vaste lovensferen nou. En het is tijd voor de volgende groep, de Klomp uit Meersen. Welkom. Hey, wat die? Nou is het zo, kijk, je hebt fantastische liedjes die gemaakt, maar het LVK snapt het volgens mij niet helemaal. Want die zien er de humor niet van in, heb ik Nee, begrepen. ja, ik heb het juryrapport gelezen. Het wordt vooral onvriendelijk. Het wordt een schande voor het LVK. Het wordt abject en infaam. Dus wat dat betreft, we zijn weer niet doorgekomen, helaas. Ja, want dat is nummer, nu weet ik het. Nu weet ik het, ja. Maar vertel, waarom denk je dan dat het LVK zegt van ja, sorry, maar dit kan echt niet? Ja, die zijn er nog niet klaar voor. Dat moet allemaal nog een beetje groeien. Ik weet over 5 jaar, dan worden die liedjes door iedereen ingezonden en zo het allemaal. Dus ik denk van ja... Maar ik kan voor de mensen toe even vertellen wat dan inderdaad voor een liedje vergeet, want dan denk ze... Nou ja, zus wichtig, zus tegenkomen, zeg je, nu weet je het, over op een kinderen, hè. Jongen, ja, uit de parenclub kennen we hem, hè. Ja. En dan, dat is wel, als ze komt ze een tegen en dan denken ze, ja, hoe ken ik hem van? En dan denken ze van, uit de parenclub natuurlijk, maar dat kan ze natuurlijk niet maken eigenlijk, hè. Nou ja, waarom niet, toch? Ik bedoel, het is vastelovend, want iedereen ziet hem met een knip ook. Volgens het LVK-bestuur natuurlijk, of de jury van het LVK natuurlijk niet, en... Terwijl, ja, het is gewoon een heel leuk idee van, denken ze van, hey, wat is er aan de hand? En dan, hup, ten tekst erin. Nou ja, dat snijdt in. Super gezellig Iedereen liedje, lag toch? ze kapot, ja. Maar is het nou zo dat je denkt van, nou ja, dan moeten we de volgende keer maar iets braver zien? Of laat je er niet toch pakken? Nou, eigenlijk worden de liedjes steeds extremer, dus... Gewoon lekker tegen de rood. Ja, als ik de ideeën van volgend jaar weer, dat denk ik zelf van, dat kind echt niet. Maar ja, dus sorry, maar... Heb je zo klaar voor volgend jaar? Nee, ik heb altijd pas de laatste dag gemaakt voor dat liedje. En dan zien we wel wat het wordt. Maar wie is dan zo'n groep bijeen gekomen eigenlijk? Ja, wie kregen ze zo uit? Want dat is... Als ze met dat zootje moest optrekken, dan wordt ze niet vrolijk van. Nee, gewoon, we zitten bij in een café en op een gegeven moment dan schreef ze gaat op een veeltje en dan ja, ze die jassen maken die dan gans voor aan de weer worden het verjaard enorm. Nee, dit is allemaal bijeengraap allemaal. Het is echt geen structuur. En zolang er geen structuur is, gaat het goed. En anders dan ken niet gek genoeg. Ja. Nou heb je ook het alternatieve LVK gewonnen eigenlijk. Ja. Dat is ook eigenlijk het slechtste liedje van... Het allerslechtste liedje van Limburg. Hebben we afgelopen zaterdag is het alweer gewonnen. Ja. En we stonden ook in de Zoepkoel. Ging ik al goed verhoed, want dat is natuurlijk eerder opgenomen. Maar, ja, dat weten we. En we stonden ook in de Zoepkoel. Alleen het bestuur van de Zoepkoel weet het nog niet. Dus bij deze herkennen ze in de Zoepkoel. Dus het wordt een hele leuke carnaval. Ja, wat is voor u het beste aan vastelovend? Het zwannen en vastelovend... Nee, alleen maar spas maken. Van 's morgens vroeg om 11 uur, als ze opsteekt, direct de carnavalskleren aandoen. En dan hup tot ze niet meer kent door gewoon. En dan weer hup het bed. En 's morgens weer hetzelfde, 3 dagen achtereen. Maar is het veel optreden of is het zelf ook lekker genieten? Nee, we hebben geen één optreden. Nee, 0 dat durven de optredens. mensen niet aan om echt te vragen. Ja, we hebben gebeld morgen van het optreden. En dan zagen ze, ik kreeg 50 euro als je toesblief, zagen ze toen. Nou, kijk aan. Nou, toch vinden we het wel leuk dat je hier zit hier. Dus Ja. we willen je ook een podium bieden om het nummer te brengen. Is goed, prima. Ja, ga Dat lekker doen we. klaar staan. Dus hij is voor ons de Klomp uit Meersen. Laat ik lekker verrassen. De prins bij ons in dorp is een goeie keel. Hier heeft het zwamprinseske, alleen ze kiek het scheel. De klok ging op receptie, volgeschot gebruik. Maar eerst nog een paar pilsjes en zeker in de struik. Want boete, dat is lekker, toch al voor niet verwacht. Door zo'n al ons prinseske en wist keer wat ze zag. Nu weet ik het niet, kent ik de parenclub veel ogen samen, zie aan zie. Nu weet ik het niet, kent ik de parenclub veel ogen elkaar niet samen vriend. Dus nog maar niet, als ik niet wil schinnen, ik ken dit goed van buiten en van binnen. Nu weet ik het niet, kent ik de parenclub, jos ik verrast. Ik was het wat, ik heeft dit toen nog op die la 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 la. De bisschop Hogewerk van de daden van de klomp. Heer wou het stoel verdanken, want
wat recht is niet groot. Wir reden naar een munk, het bisschoppelijk paleis. Ik ken u, zei de bisschop, zit gemist die er geweest. Verkeken even vreemd, want dat over niet verwacht. Hier keek ons vragen aan, en dit is wat hier zag. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, veel ogen samen, zie aan zie. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, veel hou ik daar niks aan de brief. Dus zoek maar neer, als ze me niet als kinderen. Ik ken die goed, van buiten en van binnen. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, jos ik verrast. Ik was het wat, ik heeft dit toen nog op die. La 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 la. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, veel ogen samen, zie aan zie. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, veel hou ik daar niks aan de brief. Dus zeg maar niet, als ze me kind als kinderen, ik ken die goal, van buiten en van binnen. Nu weet ik het, ik ken die goede parenclub, als ik verrast. Ik was het los, ik geef die toen nog op die. La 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 Ja, en van Meersen gaan we een stukje naar boven naar Zusteren, namelijk naar het Zugabe. Welkom. Welkom, hallo. 3 jonge jongens, hé. En je zit ook nog niet zo lang bijeen, toch? Ja, volgens mij zijn we pas eigenlijk in de maand bijeen. In de maand? In de maand, ja. Ja, het idee wordt al langer. Dat begon met de vastland vorig jaar, maar ja, de tekst en de muziek, dat is eigenlijk pas in een maand af of zo, hè. Ja, we hebben dat dit jaar pas echt serieus aangepakt. Dus, En waarom pas dit jaar? Zit je er eigenlijk wel jaren over na aan denken? ja, grote call denk ik vooral, elke keer. En nu hebben we het eindelijk waargemaakt. Ja, en volgens mij ook geslaagd, maar dicht is er nog een half jaar tussenuit geweest, hè? Ja, ik ben een half jaar in Australië geweest. Dus ondertussen hebben ze de tekst geschreven, dus ik kwam terug en alles sloeg klaar. Dus Oh, dat we was kozen lekker meteen, makkelijk, toch? de studio in, ja. Dat was heel makkelijk, ja. Ja, wat voor nummer heb je gemaakt? Ja, we hebben een nummer gemaakt, de titel het. We kennen er echt niks aan doen. Dus ja, het verklappen al een beetje. Want ja, de coupletten, dat vertellen we het flaters eigenlijk. Ja, het refrein, dan denk ik even hoe het wie het ook weer zo. Wat voor flaters loop je zo wel tegenaan dan? Ja, ik ken een hele recente nummer. Toen net in de kantine heb ik even een glas bier kapot laten vallen. Dat mensen niet, Maar dus daar er kon ik gebeurt niks aan altijd doen. wat. Maar zo, hè, de groep, de 6 net als een mond bijeen, maar jullie hebben al een succesje geboekt, hè? Ja, we Of mogen wel succesje, zeggen. een groot succes, toch? Ja, ik zou zeggen, Remy. Ja, we hebben afgelopen zaterdag de slager gewonnen van Zasteren. En dat we niet alleen de eerste prijs gehaald van de jury, maar we hebben ook nog de publieksprijs gehaald. Dus we hebben 2 prijzen in ontvangst mogen nemen. En had je dat van tevoren verwacht? Of was het gewoon leuk, gezellig meedoen en we zien wel wat er gaat gebeuren? Ja, dat was helemaal wat er gaat gebeuren. Had ik niet verwacht. Ja, en de naam dan, Zugabe. Hoop je dan ook stiekem dat het inderdaad nog eerder optreden nog even geroepen werd? Ja, en ook van tevoren zelfs eigenlijk. Hè. Van tevoren. Maar ja, we hebben eigenlijk maar 1 liedje, dus ja. Als het erop en door wordt gewoon nog een keer. Hè. Nou ja, maar het was een succesvol liedje, toch? Dus wat dat Het was betreft... wel een succesvol liedje. Ja. En gelukkig hebben we ook heel veel fans bij ons. Want wij hebben een eigen fanclub opgericht ongeveer. Ja, we zijn lid van de Carnavalsvereniging Sport, dus die steken ook allemaal achter ons. Dus ja, wel chic, ja. Ja, meteen een fanclub, alles goed bijeengeveegd. Ja, we hebben gelijk de zaal op de kop gezet. Ja, Ja, en een clip gemaakt ook al. Ja, we hebben het veel leggend die, dus... ja. We hebben het allemaal niet zo druk met stage of met werk, dus... met een clip gemaakt, ja, dat wordt binnen een dag bijna 800 keer bekeken. Echt ongelooflijk. Maar wel echt chic. Ja, dat is zeker chic. Maar ja, nou heb je de lat, denk ik, voor jezelf wel erg hoog gelag, of niet? Ja, we moeten volgend jaar dit gewoon overtreffen, maar of het staat gaat lukken, dat weet ik nog niet. Nou, we zullen dit in elk geval zien. En we mogen ook van gewoon genieten en kijken of ze er nog het Zugabe gaan roepen. Hey, zien ze voor ons? Ja, goed, zusteren natuurlijk, Zugabe. En ook zij gaan er weer een feestje van maken. Weer zien het keigooi bladje en houten goeie moed. Toch slaan weer een flaters, al mijnen weer het goed.
dikke trommel en stond met 12 graden. Ik rolde mijn trompet en vroeg schat, zie kent de bladen. Toen weer ik het soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Toen weer gaat soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Wassenlovers, mooie grumen, noeders doet de zee. Nog geen krijg om tussen, dus mijn glas wel goed gewied. Met wagen druk op hoes en met een hou ik nog niks door. Ik meide echt versmurgis, dat niet best gevocht ik hoor. Toen weer het soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Toen weer gaat soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Als kerel denkt dat ken ik sta nog in die schoon. Zing dan maar naar bij ons, daar kennen weer echt niks aan doen. Toen weer gaat soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Toen weer gaat soms en geen het en mis. Geuvels dat gaat geen ergernis. Schiefvudels dus maar neer in de schoon. Weer kennen er echt niks aan doen. Weer kennen er echt niks aan doen. Ja, we hadden natuurlijk zeer geer een toegave, maar het programma zit er helaas op. Komende vrijdag is Wim er natuurlijk nog wel met een aflevering van Stel dich ins Vuur. En door bezig ook weer allemaal mooie artiesten te zien. Dus we zien nog dan weer. Hoi!